Op deze laatste dag maakt de Solar Caravaan haar kleer voor de finale naar Ljouwert. Bij de start in Haas is de strijd in de topklasse al beslist. De Klaversboot zal winnen. Het is pas als je de streep helle hebben, dan kun je pas zeggen van hé, we staan er goed voor. En tot die type mijn vol de aandacht erbij hebben. Want vertel je dat in Frans zit te brengen hier een type. Of waaruit je dan toch prongelijk te brengen en de boelen stikken. Of waaruit je wel een of andere fiets die in je nog in het wetter gooit heeft. En daar kun je samen vertraging op in. En wat is dan een oeren? In de A-klasse is de strijd wel superspannend. De NHL-boot stiert als eerste, maar het Poolse team zit er maar 26 achter. Ja, zij hebben wat een lichter bootje. En ze varen dus kijk wat efficiënter. Nou ja, en als dan inderdaad er komt wat meer waren, ja, dan krijgen we net zo vol energie binnen. Dus ja, dan zij krijgt wat in het voordeel. Dus het is gewoon een eigen strategie varen. We hebben mensen staan te klokken. Dan gaat hij mooi op het fietsje. De bus bloot in de buurt van de boot. Voor altijd wat onderhoorn is, altijd wat moet gebeuren. En we zijn echt stand-by. Dus is dus op de fiets de bedel? Ja, ik volg in de boot op de fietsjoert. Dan ben ik altijd binnen een paar 100 meter. Altijd dat er wat in de schroef zit, dan kan ik het loontrok knallen en dan de troep in de schroef, heli, zulke dingen. Heeft die rijnpak wel bij die? Ik hoop het. 5, 4, 3, 2, 1, go! Maar zijn rappe boot op draagvleugels is het Klaversteam al bij Frenscher als gewoon nog starten matten. En daar komt ek Timo om de hoeken. Hij zocht de NHL-boot nog krekt op waai naar Belsenwien. Ja. En daar komen de Polen jeder onder de bregen terug. Hoeveel liggen ze nu voor? Ik denk 5 minuten, 5, 6 minuten. En hoeveel was het verschil? Ook 5, 6 minuten, dus we staan nu misschien gelijk, denk ik, overal. Spannend dus. Ja. Nou, wij moeten verder. Ja. Hoe sterk is de eenzame fietser die kromgebogen over zijn stuur tegen de wind zichzelf een weg baant. Ja, het gaat wat groter. Ja, dat krijg van de organisatie, of in ieder geval dat het zo is een hele minuut alweer. Maar dan is het dus voorbij. Dus nou ja, we zitten wel. We gaan gewoon eens bij van. Ja, nou zijn we het tweede plak, dat is ik nog altijd het eerste plak wat een NHL-team ooit hele heeft. Dus ja, het mooiste is natuurlijk het eerste plakje. Maar, Zoals verwachten wordt Klavers uit Ljouwert winnaar van de Solar Challenge 2014. Bij de eerste finish bleven de Polen verliezen en dat kan het NHL-team in het laatste stuk naar de Prinsentuin net meer inheljen. Ze worden tweede. De organisatie is stiegebleven met het verrinnen van de Solarwieken. Ook de stad vanuit Greensloon had goed voldiend dat de karavaan uit 2 uur uit Amsterdam start. Het lijkt me hartstikke mooi om maar die bootjes door de Greft in Amsterdam te gaan. En om de hele wereld eigenlijk zien te laten, want zo werkt het uiteindelijk toch een beetje. Friesland, Grijns, Amsterdam, je moet het toch de publiciteit opzieken. En dat we in Amsterdam starten, denk ik dat ik hem hier voor 2 jaar maar 40 van die boten. Ik denk dat dat een hoop spektakel houdt.